12e stad. Nooit gedacht dat ik ooit de donkere nacht te vlug af zou zijn. Voor het licht uit, op Redens naar Drielt, de zegelring aan het geel. Zij glinstert mij al tegemoet. Ik ben een ijlende zwaan op het ijs. Met voeten treed ik het water. Met ogen schat ik de afstand. Mijn handen, half bevroren, schieten als vleugels uit. Nu ga ik mijzelf te boven, meester van ruimte en tijd. Gestrekt naar de 2e stad, word ik de windvlaag die fakkels ontsteken zal, een vuurwerk van stemmen. En voorbij ben ik al, op weg naar de einder, waar zij ligt verborgen, het Drielts van mijn dromen, de 12e stad. Hilpertour. Ik zeg de Lietse baan op dubbele ijzers gliedjen. De fammen in de kassekijntjes, de prikslidjijers op een greft. Ik pronk boppen slieden met waaiende rokken en stieve broeken, slitskjen op houtsnijwerk en stiel. Ik jedde de beltsliden, het poesten van de hindes. Ik volge het autospoor door een witte tekken op zee. Ik zeg ze komen, de alwe stederrieders. Op Frisia, Ratsma, de Ruiter en nooit gedacht, de kruisveerdel, de beelig erop. En weer die helske tocht. Het bloert in de sokken, wekken mij stokken, de kjeld in de knibbels, een waas wat verstoon, het but vol ijs. Ik ken het leien en het geniet, het klappen van het volk, het joegeien, de rook van poeiermalken en petrolie. En dan, de laatste keer, het klauwend, gewond roengeer op klapredens de eerste wintermiette naar Warkum gaan. Ik ken de wille en het verdriet. Wacht je op wat West had. In Terrapax, ek in de winter, is de zinne de koning van de dag. Vurig riester na een koude nacht. Klimt uit de roze deze waai, is even voort, maar komt in blauw en geel verom. Huiverend wetter is belijn mijn naaiersark. Een brede jermslag struit zeevogels in troon als witte domen. Boven de tere valen een puntje van een toer, een molenwjuk.